Ja, dat is een mooie watja. Go de wet. Go de wet. Kijk aan de wet. Watja. Ja, Tjoekoek, wat zijn naam mee? Weet ik niet. Sorry. Die zon is nou op een kaakplek. Ja, hier is een kakmak kan. Als je nou die stok oorgee, nou, dan zijn weg. Wat is zien zijn kant? Kijk al wat hij kan is niet hoor. Ja. Toch een mooie hoor. Ja, voor mij gaan hij, daar gaan hij. Ja, gaan hem hier uithalen. Ja, dat is ook een mooie. Hè? Ja. Oh, Ja. Ik krijg gewoon wat eenmaal. Ja. Dat is niet zo groot. Ik denk dat je het van groot. iets. Yes. Zit je hem op camera? Ja. Yes, it's a motor. Ja. Where's the car? Nice worm. De weet, sorry. Eigenlijk. Doei. Sorry worm. Zo mooi. Sorry. Mooi in hè? Zo mooi blank gaan leren, hè? Ja. Klein brood, hè? Ja. Klein brood, hè?